Pesach is niet alleen matzes, maroor en wijn. Pesach is ook de aanloop er naartoe. De geur van de kippensoep die op het vuur borrelt en het gekletter van de gemslies in een pan met olie. Gebad on Campus produceerde deze kooktutorials om al onze studenten en young professionals in de gelegenheid te stellen om goed voorbereid en in de eigen huiselijke omgeving het unieke Pesach-gevoel te ervaren. Nou, ik ga dus de viskoekjes maken. Eerlijkheid gebiedt mij te zeggen dat ik deze altijd bij mijn oma eet. En ze dus nog nooit zelf heb gemaakt. Dus dat ik aan haar het recept heb gevraagd. Ja. En verder hebben we hier kabeljauwfilet, aardappelen, matsemeel, een ei, knoflook, nootmuskaat en wat gehakte peterselie. Ja. En ik wacht heel even tot het water warm is, tot het water een beetje kookt. En dan doe ik de aardappelen en de vis doe ik hier in de pan en laat ik dat even koken. En de vis doe je in zijn geheel in de pan? Ja, die hele bak gaat in de pan. Okay. Zal ik eerst even de aardappelen erin doen. Oké, nou de vis heeft nu ongeveer 10 minuutjes gekookt. Ja. Dus die heb ik van het vuur, ik heb het vuur even wat lager gezet en nu schep ik de vis eruit. En die laat ik uitlekken in deze schaal, terwijl ik de aardappeltjes nog even 10 minuten door laat koken. Ik raad iedereen aan om het misschien met een iets grotere spatel te doen, met gaatjes erin, dat het eruit kan lekken. 2 eetlepels zijn is toch niet de allersnelste. Nou, ik ga het vuur weer iets hoger zetten, zodat de aardappeltjes nog even 10 minuten door kunnen koken. En ik laat dit even rusten nu. We gaan de vis laten we even goed uitlekken. Ja. En die zorgt dat er geen water meer in zit. En vervolgens gieten we het in de kom. Halen we de gekookte aardappelen ondertussen ook uit de pan. Geen slachtoffers gemaakt? Nee. Oké, gelukkig. Nou, en dan gaan we vervolgens de aardappelen en de vis, de aardappelstamper samen stampen. Nou. Het begint er al iets meer op te lijken. Ik ga er nog even door voordat ik de andere ingrediënten eraan toevoeg. En dan doe ik de overige ingrediënten erbij. Het ei, knoflook, nootmuskaat, wat zout op smaak en de peterselie. Ik denk dat ik een klein handje hiermee dat dit genoeg is. Ik doe nog wat zout erbij ook. Een beetje. Ik doe nog een beetje peterselie bij ook. Dan doen we een eetlepel matsemeel doorheen. Daar beginnen we even mee. En dan gaan we verder met het mengen. Zorgen dat alles goed door elkaar is en dat het een beetje enigszins glad beslag wordt. Eerst moeten we de balletjes gaan rollen. Olie en boter gebruik, maar ik ga margarine gebruiken. Okay. Olie en margarine, want dan krijg je een hardere korst. Ja, dit is goed. En dan, als ze gerold zijn, dan leggen we ze in een pan. Ik doe ruim een eetlepel van het mengsel qua hoeveelheid. Je ziet waar ze in de pan, dat in het midden van de pan zijn ze iets bruiner dan. Even snel omdraaien, dat ze niet... Wat vinden jullie eigenlijk het meest bijzondere aan Cideravond? Als kind de afficommand verstoppen en het cadeautje krijgen uiteindelijk. En de liedjes en gewoon de vragen, gewoon eigenlijk alles om me heen. Het is wel altijd een lange avond, het is een lange zit. Maar voor mij dit jaar eigenlijk met Cideravond beginnen op zaterdagavond is wel een kleine cadeau en een luxe. Omdat meestal kom je in de Cideravond zo moe van de voorbereidingen en koken en alles. En nu heb je een Shabbos voor ik kan niks maken op Shabbos, dus ik ga echt rusten. En dan kom ik in de Cideravond echt helemaal als een prinses, een koningin. Ja. Ja, ze zijn alleen nog wel een beetje heet, dus pas op. Ja, maar jij hebt hier niet Is Jankie wat viskoekjes fan? Hij is onze test.
Dat is weer brood voor mij. Ja, Nee, Peter, ik weet het.